Ja, weet ik niet. Dat denk ik ook niet. Ik dacht dat het veel te goed. Ja. Ja, het is de finale, doet je, ja. Ja, dat is niet duur, nee. Stoppen. Dan kan je niet meer stoppen. Dat is niet nog 15. Nee, doe maar niet maar. Dat is wel lullig. Ja, Zo.